Wij zijn in 1974 zijn we hier naartoe verhuisd, uit Warmond vandaan. Daar hadden mijn ouders een boerderij ook, maar die is weggegaan omdat het ook recreatie werd. Daarna, door een kennis, kwam dus op deze plek terecht. Die hoorde dat deze boerderij te koop was. Op dat moment waren er hier varkens aanwezig en melkkoeien. Samen heb ik dat met mijn ouders 3 jaar lang hebben dat samengerund. In 1977 ben ik voor mezelf begonnen met de melkkoeien. En aan het eind van het jaar ben ik toen ook getrouwd, dus toen ben ik met mijn vrouw hier verder gegaan. In 2011 ben ik gestopt met melken en dat was eigenlijk de aanleiding was daarvoor dat ik geen opvolgers meer had. Er was hier ook de nodige verbouwingen nodig, omdat de stal die was al op gedateerd. Heb ik 1 jaar of 4 overlopen denken hoe ik dat moest doen, omdat ik dat erg moeilijk vond om te stoppen. Omdat als ik mijn koeien kwijt was, was ik bang dat ik die nooit meer terugkreeg. En toen ben ik jongvee gaan opfokken. Het jongvee opfokken voor andere bedrijven houdt eigenlijk in dat de jonge kalfjes, die minimaal 2 weken oud zijn, die komen naar dit bedrijf toe en die verzorg ik eigenlijk het hele traject totdat ze bijna als melkkoe zijn. Dat houdt in dat hier komen ze binnen, krijgen ze, hebben ze een melkperiode van 3 maanden. Daarna gaan ze over op gewoon krachtvoer en kauwgras. Tot 1 jaar noem je zulke kalfjes een kalf of als ze ouder worden wordt het een pink. Als ze eenmaal geslachtsrijp zijn, zeg maar, dat is op 13, 14 maanden is dat, dan worden ze hier geïnsemineerd met een stier die de eigenaar van de pink zelf uitzoekt. En dan, als dat pink drachtig is, en dan gaat die op een leeftijd van, zeg maar, als die 8 maanden zwanger is, dan gaan ze terug naar de eigenaar, zodat het kalf geboren kan worden bij de eigenaar thuis. Dus ik heb het hele traject van kalf totdat het eerste kalfje geboren wordt. En dat noem je jongveeopfok. Het jongvee wat ik hier opfok, dat staat hier voor daggeld, zeg maar. Ik krijg een vergoeding van de eigenaren per dag, per beest, waar ik voor zorg. Ik mag een 120 stuks jongvee houden. En daar ben ik nog niet helemaal aan. En daar was wel het financiële plaatje aan gekoppeld. Ik ben Karel, ik ben 15 jaar. En dit is mijn Fries Elpida. Ik sta hier bij Arie Bredijk omdat ik het een hele leuke stal vind. Ze staan veel buiten. En omdat ze al wat ouder is, vind ik dit een hele fijne stal. En op manege staan ze veel binnen. Dus ja, dat is de reden dat ik hier sta. En omdat Arie gewoon een hele aardige man is. Ik doe ook nog pensionstal voor paarden erbij. Ik heb helemaal niks met paarden. Ik ben er eigenlijk een soort per ongeluk ingerold. Omdat ik 25 jaar, of tenminste in 2002 ben ik gescheiden. Voor die tijd werkte ik af en toe wel eens een paar dagen buiten de deur. Maar omdat er daarna, als ik toen gescheiden zou zijn, niemand meer hier op het bedrijf was, ben ik toen overgeschakeld om een paar paarden erbij te gaan houden. Om zodoende meer inkomen te krijgen. Dus vandaar ben ik toen gestart met 3. En er staan er op het moment 16. Maar ik verzorg ze wel helemaal, maar ik rij en poets niet, zeg ik altijd. Ik ben boer geworden omdat ik er eigenlijk automatisch een soort ingerold ben. Ik was de oudste. Mijn vader heeft in Warmond had hij een boerderij, maar die was al 3 jaar weg. Toen hebben we overal en ergens gezeten. In die tijd heb ik een paar jaar bij een loonwerker op de trekker gezeten. Dat vond ik eigenlijk het leukste werk wat er was. Alleen ja, toen gingen ze verhuizen naar Leidschendam, dus daar ben ik mee verhuisd en in de boerderij gerold. En tot op heden heb ik daar nog geen dag spijt van gehad. En het boerenvak is heus niet eenvoudig en ik heb wel eens het idee dat het vroeger iets makkelijker was,
Omdat er nu zoveel meer regels zijn waar je rekening mee moet houden. Je merkt wel dat je een dagje ouder wordt. En dan gaat het wel eens iets minder makkelijk. En, maar daarom voor de rest, zeggen ze wel eens, het is een roeping. En dat denk ik ook wel. Het mooie van een boerenvak is dat het geen dag hetzelfde is. Dat is ook wel eens heel erg vervelend. Want soms maak je 's ochtends een planning en dan is de avond de dag om. En heb je van alles gedaan, behalve dat wat er moest gebeuren. En het mooie van het vak is dat je hebt met het weer te maken, je hebt met vee te maken, je hebt zoveel verschillende dingen. Als je op kantoor zit, heb ik het idee dat je elke dag hetzelfde doet. En ik word soms wel eens moe van alle verschillende dingen die je doet. Want ik zeg al, ik ben niet alleen melkveehouder, ik ben dierarts, ik ben boekhouder, ik ben timmerman, ik moet kunnen lassen, weet ik wat ik allemaal moet kunnen om de kosten een beetje in de hand te houden. En dat maakt het afwisselend en dat denk ik dat het ook eens wel eens vervelend is, maar de meeste keren toch wel leuk. De uren die ik hier aanwezig ben en werk, dan kom ik toch wel gauw op een 60, 65 uur per week uit. Met ook wel uitschieters naar 80 in de zomer of zo, als je bijvoorbeeld eens aan het inkuilen bent. Ik vind eigenlijk het grootste bezwaar of probleem van een boerderij is dat je dus altijd een vervanger nodig hebt. Meestal lukt dat aardig, maar het houdt ook wel eens tegen, omdat je altijd iemand moet vragen en dat wil je ook niet altijd. De hobby van de trekkers is er al denk bij mijn geboorte ingerold. Ik heb altijd wel wat met trekkers gehad. Ik vind nog steeds leuke dingen. Ik heb er ooit eens verzameld en dat is begonnen omdat ik jaren terug wilde ik van elk merk een trekker hebben. En zo is het eigenlijk gegroeid, want je kan het nog heel veel uitbreiden dat je van elk melk ook elk type en alles hebt. En zo fanatiek ben ik weer niet. Ik heb jaren gehad dat ik gewoon trekkers had voor mijn werk. Die heb je eenmaal nodig. Dit is dan een MF, een Massey Ferguson. Die heb ik in het echt dan ook. En dan heb ik nog een kleinere en die is ooit van mijn vader geweest. Dit is een oude trekker, ja. Hier, deze heeft mijn vader, die heeft hij nieuw gekocht. En die komt nog mee uit Warmond vandaan. Daar heb ik jaren mee gereden. Toen heb ik hem ingeruild voor die groene. Dat had toen met het voeren te maken. Die trekker was te klein en deze was meermans. Deze trekker is een Massey Ferguson 175. Die heb ik een soort als hobby gekocht. En daar ga ik ook mee naar de trekkerwedstrijden hier in de buurt. Dan verzwaren we een beetje alle kanten en dan gaan we dat proberen. Als ik met deze naar de trekkertrek ga, is de bedoeling dat er achter deze trekker een aanhanger komt. Die staat voor staat die op een zware sleepvoet, noem je dat, een ijzeren plaat, en achteraan op wielen. Als je dus deze trekker aankoppelt en je gaat aan trekken, dan gaat er een gewicht wat achter op de wagen staat, gaat naar voren schuiven. Doordat het gewicht steeds meer op de betonnen, op de ijzeren plaat komt, gaat het steeds moeilijker. En dan is de bedoeling dat je 100 meter kan halen. Dit is de laatste aanwinst, maar deze heb ik puur gekocht voor het bedrijf. Dus de andere trekkers die helpen ook nog mee als het nodig is. Kan ik ook overal voor inzetten. Maar dit is een grotere. Plus dat hier ook nog een mechanisme voor op kan om de balen op te laden om voor de koeien te voeren. Deze is meer voor het zware werk van grasmaaien of mest injecteren. Deze trekker is de laatste aanwinst. Zo'n type trekker, daar is mijn vader mee gestart. Deze trekker is van 1959. Daar heeft mijn vader een aantal jaren mee gewerkt totdat hij eigenlijk te klein werd. En daarna is hij overgegaan naar die MF 133. Het sociale contacten hier in de buurt, die zijn goed. Ik heb hele fijne buren. Dat is al, vind ik altijd het belangrijkste wat er is. Voor de rest hier in de buurt gebeurt er ook van alles.
Er zijn soms viswedstrijden of er zijn, heel in vroeger hadden we ook nog voetbalwedstrijden tegen elkaar. We hebben ook een tijd gehad dat we 15 jaar lang hebben we hier op het bedrijf een schuurfeest gehad. Dat organiseerde mijn zoon en andere vrienden. En daar kwam dan meestal een 12, 1300 man op af. En verleden jaar hebben we nog een zondagochtend ontbijt gehad bij de Drie Molens. En dat was heel goed bevallen en ook heel mooi weer hadden we. En dat willen we dit jaar nog weer een keer proberen over te doen. En dit jaar is er een verzoek bij mij gekomen of ik het buurtfeest hier zou kunnen ontvangen. En daar heb ik mee ingestemd. Dat gaat 1 september gaat dat gebeuren. Ik vind zelf dat ik hier in een mooie hoek woon. Ik woon lekker tussen het groen. In de winter is het ook wel eens koud. Ik woon ook heel dicht bij de stad. Dus wat dat betreft gaat het allemaal heel goed. Het enige is dat ik geen partner heb. En dat vind ik wel jammer. Ik zou het wel gezellig vinden als ik nog een partner zou hebben. Die af en toe hier ook eens een keertje kwam kijken of bij me zou willen wonen. Alle kinderen die zijn het huis al uit. Die hebben allemaal getrouwd en werk. Dus dat is heel mooi, maar er was er geen één die zegt van ik heb wel zin om hier door te gaan. Dat heeft in het begin heeft dat pijn gedaan, alleen was het al heel vroeg bekend dat dat niet ging lukken. Dus dat is aan de ene kant is dat makkelijk, want een bedrijfsopvolging dat geeft ook grote zorgen en problemen. Alleen het andere probleem waar ik weer tegenaan loop is ja, wat ga ik straks doen? Hoe raak ik mijn land kwijt? Ik heb geen pensioen opgebouwd. Mijn pensioen ligt buiten, zeg ik altijd. Alleen, de veehouderij in dit gebied neemt aardig af. En is mijn angst van, kan ik straks mijn land of mijn pensioen wel verzilveren? Ik ben nu 62. Ik ga ervan uit dat ik tot mijn 67ste nog door moet blijven werken. Om eventueel een ander inkomen nog iets bij te krijgen. Ik zit wel eens te denken om... Zou ik wel willen om iets voor ouderenzorg of iets dergelijks te willen doen? Daar heb ik ook al naar aan het informeren geweest. Alleen dat zijn nog vrij grote stappen en vrij veel regels die daaraan vastzitten om dat gerealiseerd te krijgen. En anders zal het waarschijnlijk eindigen in alles verkopen en of een paar huizen terugbouwen of zelf verhuizen. Ik zou liefst op dit bedrijf willen blijven wonen. Zolang mijn gezondheid ertoe laat, want dat vind ik ook wel erg belangrijk. Zodat je een paar beestjes kan houden en mijn hobby nog een beetje kan uitoefenen. Het overnemen van dit bedrijf, dat is eigenlijk niet mogelijk. Daar is het te kleinschalig voor om daar iemand nog volwaardig een boterham in te kunnen verdienen. En als ik kijk wat er nu op het moment aan veehouders zit, dan zijn er niet zoveel die nog een opvolger hebben. Dus ik ben ook erg benieuwd hoe het hier over 20 jaar bijvoorbeeld eruit zou gaan zien.